Bon dia, nieuwe dag en dus weer een nieuwe vlog. Jawel jongens, we moeten er wat van gaan maken, we moeten er aan gaan wennen. Van binnen blijven, het is gewoon wat het is, weet je. En ik heb er niet zoveel last van, jullie weten ik ben vaak alleen thuis. Voor mij is het niet zo'n uitdaging. Mijn dochter is bij mij, die heeft een behoorlijke uitdaging. Die wist niet meer wat ze moest doen. Vriendin daarentegen vindt het ook niet erg, ze is liever thuis dan buiten. Dus ja, voor ons is het... Het is niet zo lastig voor ons, alleen wel voor de vlogs, weet je. Voor de vlogs wil ik graag buiten dingen gaan doen en zo. En dat kan je nu niet doen. En ja, we moeten met z'n allen gewoon binnen blijven jongens, zodat dit gewoon zo snel mogelijk overgaat. In ieder geval, dag 7 dus van, ja, mijn vriendin wil niet dat ik het een lockdown noem, maar quarantaine, binnen blijven, weet ik veel allemaal. Noem het maar zoals je wil. Vandaag kregen we, heb ik het nog op mijn telefoon? Die hebben jullie waarschijnlijk ook gekregen. Nee, het is al weg. In ieder geval. We kregen vandaag dus een alarm sms. Met coronavirus bla bla. En ik lag te slapen en dat ding ging af. En ik dacht, what the fuck? Wat nou weer? Wat gaat er nu weer gebeuren? Totale lockdown of wat schande? Weet je, ik schrok. Voor heel eventjes schrok ik. En het was gewoon, ja, wat het nu al bekend is. Van blijf zoveel mogelijk binnen. En neem afstand, was je handen en weet ik veel maar. En ik dacht, why? Waarom? We weten het toch allemaal al. Maar ja, goed, waarschijnlijk was het nodig. Ik schrok me wel kapot. Ja, in ieder geval jongens, ik ben wakker. Het is al 2:30 of zo. Ik ga even een bijtje maken voor mij en mijn vriendin. Ik heb geen idee nog wat ik ga maken. Ik heb brood, ik heb kaas, geraspte kaas. Ik heb spek. Ik heb ook eitjes. Dus ik denk dat ik gewoon iets ga freestylen hier in huis. Stand van zaken. Puzzel. De puzzel jongens. Niks meer bijgekomen. Ik weet niet eens. Ik heb geen idee. Ik heb echt geen idee als we dit af gaan krijgen. Ik heb al besloten om vandaag op zijn minst 1 uurtje achter te gaan zitten. En het hoeft niet 1 uurtje... aan een stuk door. Nee, misschien wel 2 keer een half uur of 2 of 4 keer een kwartiertje. Ik weet het nog niet precies, maar ik ga er wel aan werken vandaag. Ik ga even een beetje fixen, jongens. Wel, ik heb brood, jongens. Kaas, spek. Ik ga de eieren hier even in kloppen. Ik heb 2 pannen ingezet. In de ene pan ga ik de brood roosteren, als het ware. En in de andere pan ga ik ei maken. Hebben jullie dat ook? Checken jullie af en toe de eieren in de verpakking? Ik doe dat namelijk altijd en wat bedoel ik hiermee is zeg maar, je kan een glas vullen met water. Ik ga jullie even laten zien. Je vult een glas met water, je zet de ei erin en als die zeg maar naar beneden gaat is het goed. Gaat het drijven dan is de ei niet meer goed jongens. Ik probeer altijd mijn eieren te checken. Niet mijn eieren. Ik probeer altijd de eieren zo te checken. En dusdoende heb ik net een paar tussen gevonden die gewoon niet goed waren. Dus vandaar, kijk. Als die zakt, is die goed. En anders is die niet goed. Ik ben echt benieuwd als meer mensen dit doen. Ik weet niet. Ik heb slechte ervaring met eieren gehad in mijn leven. Waardoor ik een soort van een fobie nu heb. Dus ik probeer, ik ben heel bang. Als ik op de verpakking zie dat die verlopen is of bijna verlopen is, check ik altijd. Want ik ben wel eens dingen tegengekomen dat ik denk, maar je weet toch. Dus ik check het altijd. In ieder geval, deze zijn goed. Ik heb net een paar weggegooid, die waren niet goed. Jawel jongens. Gaat het brood in. We gaan een grilled cheese maken. Lekker hoor. Kijk eens aan mensen. Maar dan ga ik die hierin zetten. Ja, gaat gewoon compleet maken. Kijk hoeveel kaas hierop zit man. Oehoe. Jawel. En zo maak je dus een grilled cheese bacon egg. Lekker man. Lekker.
Hoe heeft u dus? Ja. Jawel jongens, vandaag op het menu shawarma vlees. Super lekker natuurlijk. Ik ben wat broodjes aan het bakken. We zijn al bezig. En natuurlijk knoflook. En natuurlijk knoflooksaus. Dus als je niet naar de shawarma winkel kan gaan, dan maak je lekker zelf thuis shawarma. Hoezo zijn mijn ogen rood? Ze zijn gewoon rood. Ik zie ze niet rood. Nou, die dan. Welke? Daar. Binnen? Oh ja, ik zie het. Ja. Ja, ik ben net klaar met douchen. Is het normaal? Nou ja, dat weet ik niet. Dus ik heb mijn ogen open onder de douche. Jij hebt ze dicht? Like every other person. Iedereen heeft zijn ogen dicht? Ja. Onder water? Tijdens douchen. Waarom zijn je ogen open tijdens douchen? Onder water. Heb ik altijd gedaan. Waarom? Ik was allemaal waterboy. Je bent een taurus. Ik ben een waterboy. Zullen we een mask zetten? Yes. Ja. Baby. Nee. Wat moet ik doen? Bierenbokorpa. Zo. Ja. Maar dan zo lig ik niet lekker. Ja, dat is jouw probleem. Oké, doe maar. Oh. Ah. I like it when you moan. Ah. Doe je het expres? Ah. Oké. Okay. Wat een drama. Oh, sorry. Excuse me. Weet je waar die is? Mijn ogen zijn inderdaad echt groot. Ik word rood. Groot. Je moet met liefde doen, Nodusje. Je moet je haren met liefde uittrekken. Uh-huh. Hoe dan ook klinkt dat als het... Ja... Je doet dat niet als je liefde hebt. Je haren uittrekken. Het is de Black Hat Masker. Of de Black Masker. Black Mask. We hebben keuze uit deze. Deze. Life Care. Maar deze is meer voor je voorhoofd en je kin. En we hebben deze. Zijn deze wel AliExpress of zo? Ja. Allemaal? Nee, toch? Deze is waar, is bros. Ja. Dus even een keuze maken eerst. En dan gaan we het, een black mask zetten. Het is very watery. I didn't expect that. Oh shit. Wat is dat? Niet op mijn arm, bro. Daarom denk ik, oh shit. Maar ruikt lekker. Wat is dit, cocherel? Wat? Cocherel? Niet de cocherel. Dat staat er nog op. Charcoal? Wat lach je? Charcoal! Oh. Wat de hel is chocarel? Weet ik veel. Dat las ik. Not even close. Oké, sorry. Sommige plekken zijn dik. Sommige plekken zijn dik? Uh-huh. Dikkere laag. Lijkt het dik toch? Waar dan? Hier? Nee. Wat? Wat? Wat kijk, doe je dan? Kijk daar. Kijk hier. Kijk in de camera. Hier toch zwart. Baby, het is een little... Het is een beetje. Oké. Maar het is toch genoeg voor jou ook? Ik heb iets op mijn wenkbrauw. Maar je kan de rest toch doen? Het is de Black Max Nike, baby. Het is de Black... Wat zei ik nou? Het is de... Max. Het is de Black Mask Nike, baby. Ja, dat zei ik. Gaat het daar ook? Ja hoor. Kan je niet zien zonder je bril. Oei, oei. Anyway, mensen. Je moet wat met je tijd doen. Je moet bezigheid voor jezelf zoeken. Dat zei ik ook tegen mijn dochter. Ze ging helemaal stressen. Ja, saai, ik weet niet wat ik moet doen. Ik zeg, kind, luister. Je hebt tablet, je hebt Netflix, je hebt YouTube, je hebt van alles. Als dit 20 jaar geleden was gebeurd, waren we allemaal... Ik zou niet eens weten wat heel veel mensen hadden gedaan. Want sommige mensen hadden volgens mij helemaal koekoek worden.
We're going mad in isolation. Mad, I tell you. Oké, okay, dan gaan we kijken naar onszelf. Nee, ik ben nog niet klaar, though. Jij bent niet klaar? Oh, ooh. Of ik ben niet klaar? Het scoorde. Het Waar is het? Wie is het? Weet ik veel. Ja, nu brandt het wel. Ja? Ja. Kijk hoe sexy we zijn dan. Ik zie niks. Je ziet niks? Je hebt je bril niet, hè? Nee. Doe maar lachen voor een thumbnail. Wat mag je? Ik laat die stick ook erin. Dat is zo stom. Nee! Ai, ai. Ai. Oh mensen. Ik laat dit even drogen. Jawel, we zijn wel fresh, hè? Fresh douche. Voel je dat hij zachter is? Ik dacht dat deze zo eentje was die opdroog, die je kan aftrekken. Maar ik dacht dat deze ook eentje was die zou opdrogen en dan kon je hem eraf trekken. Maar dat was niet het geval. Ja, dan moest je gezicht gewoon afspoelen ofzo. Dus alles ging in de wasbak, waardoor de wasbak weer vies werd en allemaal zwarte vlekken zo. Dus ik moest de wasbak weer gaan schoonmaken. In ieder geval mensen, een saaie dag weer vandaag. Het is niet anders. Ik hoop alsnog dat jullie genoten hebben van de vlog van vandaag. Vergeet niet de blauw duimpje omhoog te doen. Abonneren kan niet beneden. Ik check jullie in een nieuwe vlog. En ja man, hang in there. Hang in there. Love jullie sowieso. Neem afstand van elkaar. Handen wassen. Je weet wel wat je moet doen. En blijf vooral binnen. Later.